aarde, al, as, bad, been, beter, bijt, bloed, broer, dag, ding, dochter, donder, doorn. 3. Drink. 1. Eet, eik, gaard, gans, goed, groen, hand, hart, heem, heilig, hond, 100, honger, honing, hoofd, hoor, hoorn, huis, ijs, ik, in, is, jaar, jong, kalf, knie, koe, koren, koud, kwiek, lam, lang, lever, loof, maan, melk, midden, moeder, mond, muis, naakt, naald, naam, nacht, nagel, 9, nieuw, noord, oog, oor, open, oven, over, recht, regen, ring, rood, scherp, sneeuw, steen, stoel, storm, tand, teen, 10, tong, top, traan, 2, uit, vader, vast, vecht, 4, 5, vis, voet, vol, warm, was, wat, wind, wit, wol, woord, zeer, 6, 7, zee, zit, zout, zweer.